Belangstellenden kunnen jood de bijzondere archeologische vindsten in de Louterwijk Blitzaart bewonderen. De Rijksuniversiteit Grains had hier de laatste weken een terp onderzocht en er is heel wat poppenwetter kwam. Onder de kleilagen hier vinden we veen. En in dat veen zitten dus resten van ierenwerk. Ierenwerk van een wendplakje, een wendstee op het veen. En dat ierenwerk dat dateert uit de periode van de 3e en 4e eeuw voor Christus. Sporen van bewenning die het zo oud binnen, dat is uniek van het Nederland. Het beeld hoe de Fries in die tijd leven wordt heel iets duidelijker. Het beeld van de barbaren van de 16e in Weerhuiden, dat is wel heel onderuit hellen natuurlijk. Ze graven hier gewoon kaarsrechte sletten. Daartussen heb je gewoon het boerenlaan. En ze hebben een wendstee met een mooi huis erop. En een huisreeks als ierenwerkers. Honderden belangstellenden kwamen joortouw op de Iependij. Doel wie om mensen te vertellen over hoe archeologen werkje. En dat waard tegen wat jaren. Vind je dit leuk allemaal? Ja, Waarom? omdat ik later ook archeoloog wil worden.